Het verhaal van Zeno zijn zwangerschap start eigenlijk op 4 maart 2005. Die dag waren we nog op stap geweest met de trein in Kalmthout, want er lag nog sneeuw. En die nacht ben ik beginnen weeën krijgen. Allee, ik kende dat gevoel natuurlijk niet, want Zeno is ons eerste kind. Maar ik zag op de klok dat er toch wel contracties waren met tussenpozen van 7 minuten. Wat mij wel verontrustte. En ik heb toen Benoit voorzichtig wakker gemaakt en gezegd, ik denk dat we een taxi moeten nemen naar het ziekenhuis. We waren alle twee wel wat ongerust, maar we zijn nogal rationele mensen. Dus we zeggen, in het ziekenhuis worden we het beste opgevangen. We zijn er dan 's nachts toegekomen met de taxi. We hadden alle twee geen rijbewijs op dat moment. En er zijn dan wat onderzoeken gebeurd. Ik had dan misschien een keer moeten vragen aan Benoit wat dat daar allemaal is gebeurd. Maar ik ben daar, als ik me goed herinner, 10 dagen gebleven. In Sint-Vincentius, dat is een gewoon ziekenhuis. Dus zonder neonatologie opname. Dus ik was dan eigenlijk, ik denk 24 weken ver. En daar was blijkbaar de policy, als we het kunnen rekken tot 25 weken, wat dat de ondergrens is voor levensvatbaarheid of voor wettelijke levensvatbaarheid, dan transfereren we haar naar een ander ziekenhuis en anders houden we haar hier. Want natuurlijk, als de weeën zijn ingezet, ja, dat betekent ook dat er mogelijkheid is dat ik ging bevallen en dan konden ze niks doen. Dus ze hebben mij daar eigenlijk 10 dagen behandeld met prepar, weerremmers, die toch een paar keer serieus de hoogte zijn moeten ingaan, want ik hield ook bij om de hoeveel minuten dat die weeën kwamen. Dus ik heb in totaal 4 nachten weeën gehad, niet elke nacht, maar toch opflakkerend. En ik schreef dat wel op, omdat sommige verpleegsters zo'n beetje zeiden van, ja, maar mevrouw, je moet niet aan gerust zijn en dat gaat over en zo. Maar ik vond het toch wel belangrijk om aan te tonen. En op een bepaald moment kwamen ze om de 2 minuten en konden we echt aantonen van, kijk, het is om de 2 minuten. En dan zagen de ernst van de situatie wel in. Belden ze de dokter, werd de dosis verhoogd en gingen die weeën weer naar beneden. Dat is eigenlijk dat van in de eerste 10 dagen wat ik me vooral herinner. Ze hebben ook een operatie gedaan, een cerclage, om de baarmoederhals toe te snoeren, eigenlijk, zodat het kind niet zou inhalen. Ik herinner mij wel dat de gynaecoloog, mijn persoonlijke gynaecoloog, een paar keer gewoon 's nachts aan mijn bed is komen zitten om te kijken hoe dat ging. En ik weet dat ik herinner mij dat ik hem vroeg, heb je een shift vannacht? En hij zei, nee, maar kom gewoon eens zien of dat gaat. Dus dat was heel, ik apprecieer dat heel erg. Het verplegend personeel was ook niks op aan te merken, behalve in het begin dat je dus zegt van ja, het is echt wel ernstig, het zijn echt wel weeën. Dus ik heb daar dan 10 dagen gelegen en toen ik eens heel erg weeën kreeg, zijn ze wel met een aantal dokters rond ons bed komen staan om te zeggen van kijk, we moeten misschien mentaal voorbereiden dat je gaat bevallen. En we hebben een aantal opties of keuzes. Namelijk, als dat kind minder dan 25 weken is, dan mogen we het niet, of is de regel dat we het niet in leven kunnen of mogen houden. Dus de eerste vraag was, dat was de pediater denk ik, een verpleegster en nog een dokter. Ik denk dat de eerste vraag was van, wil je uw kind nog zien na de geboorte? En daarop hadden we verschillende visies. Ik wou hem niet zien en Benoit wel. Maar ik had ook een fototoestel mee, omdat ze zeiden, we weten uit ervaring dat mensen nogal spijt hebben achteraf als ze hun kind toch niet gezien hebben. Ik zeg, kijk, dat wil ik nu echt niet. Neem er dan foto's van en als de tijd rijp is, zal ik dat wel bekijken. Het tweede was een moeilijker vraag van de pediater, van als hij geboren wordt, wat wil je dan dat we doen? Want ik probeerde aan te brengen en ik had het niet helemaal door moeten we hem een spuitje geven of moeten we hem zo laten gaan? Dat ik zei, wat bedoel je? Ja, en hij legde uit dat ik had wel een prik had voor de longrijping, maar dat die longen zijn nog niet rijp en dat die dan eigenlijk ging stikken. En toen zeiden we alle twee, we waren op dat punt van dezelfde mening, je moet dat kind niet laten afzien, geef het dan maar een spuitje alstublieft. Dus dat waren zo het meest emotionele moment
op die 10 dagen, omdat je beseft van oei, het is hier gedaan en we worden voorbereid op het ergste. Voilà, dat is dan uiteindelijk toch niet gebeurd. Op een of andere manier ben ik over die 25 weken geraakt. En toen hebben ze mij getransfereerd van Sint-Vincentius naar UZA, waar dat ze wel een neonatologieafdeling hebben. Ik denk dat ik daar ook een aantal dagen gelegen heb, een tweetal dagen of zoiets. Misschien was het wel langer, want Benoît is toen ook blijven slapen op de kamer. Op een arbeidskamer, waar ze hadden op materniteit geen kamers vrij. Ik moest dan altijd plat liggen. Ze kwamen ook meten en op een bepaald moment zeiden ze van oei, uw water is gebroken. En ik had al zoveel geleerd dat ik wist binnen de 24 uur of 12 uur moet je dan bevallen. Wat dat ze dan wel heel goed voorbereid hebben, vind ik, is de pediater die langskwam en die ons ook voorbereidde op wat we eventueel zouden te zien kunnen krijgen eens dat kind de bevalling zou overleven. Dus ze vertelde wat. Ze had ook een boek mee met voorbeelden. Dat was zeer behulpvol. Zeer handig om te zien. Bijvoorbeeld een geïntubeerd kind. Een kind met allemaal sensoren. Hoe ziet dat eruit? In de couveuse, al die slangetjes. Voor wat dient dat? Dus Benoît heeft dat eerst doorgenomen. Ik herinner mij dat. Ik lag in mijn bed en hij vertelde mij dat. En dan heb ik ook de tekeningen en de foto's. Dat was wel een grote hulp, omdat je dan voorbereid wordt op wat je zal te zien krijgt. Ze hebben ons ook heel duidelijk gezegd van kijk, het is niet omdat je gaat bevallen dat alles gaat goed lopen. Dus als hij de bevalling overleeft, heel veel kinderen doen in de eerste 72 uur na de geboorte een hersenbloeding. Dat gebeurt vaak. Als dan dat en dat en dat, dan kunnen we zien of dat we hem in leven kunnen houden. Wat ook heel belangrijk was op dat moment, is dat de pediater aan ons heeft de grens afgetast tot waar dat we zouden willen gaan. Omdat ze zei, ja, die kinderen hebben meestal longproblemen. Hoe is jullie standpunt daarover? Moest het echt slecht aflopen of we weten van een zware handicap, hoe gaan we voort? En we zaten daarbij ook op dezelfde lijn dat we zeiden, het is niet dat we geen gehandicapt kind willen, maar wat is de levenskwaliteit voor een kind als die 3-4 keer per week naar het ziekenhuis aan de longmachine moet beademd worden? Wat is daar de vraag? Gelukkig voor ons, dan loop ik al wat vooruit op de situatie, heeft die keuze zich ons nooit gesteld. Want hij is dan geboren en dan hebben we de verdere afloop. Dus op dat moment had ik de longrijpingprik gehad. Het water was dan gebroken. En dan op een nacht was het blijkbaar niet meer te houden. En heeft de stagiair gynaecoloog van de wacht toen met de anesthesist een ruggenprik gegeven. De cerclage doorgeknipt. En rond 1 of 9 uur, denk ik, 's morgens zijn we dan in de verloskamer gereden. En is uiteindelijk geboren om 10:05. Dat was wel een vreemde setting, want dat was een gynaecoloog die ik niet kende. Wel vriendelijk, professioneel. En 1 vroedvrouw, voor de rest waren we alleen. Dus dat was een heel vreemde gebeurtenis. Het was ook heel kort, want ja, dat kind is zo klein dat er niet veel persen of doen aan toe was. En wat ik mij herinner is dat inderdaad op een bepaald moment loopt de gynaecoloog weg met zo'n steriel groen doek met zo'n heel klein voetje uit. Dat ik dacht van, dat is de bevalling, is dat het? Ik heb bijna niets gevoeld en waar gaat hij heen? En blijkbaar was dat naar de kamer daarnaast, waar dat dus een heel team van neonatologen, verpleegsters of dokters klaar stond om hem te beademen, de APGAR-reflex te doen en zo. Dan zijn ze wel nog wat met mij bezig geweest. We hebben ook een tijdje alleen gezeten, herinner ik mij. Dat we wat konden bekomen van de emoties, want dat was ook wel een emotioneel moment. En toen hebben ze Zeno langs gereden, maar dat was eigenlijk een grote couveuse, waar je een hoopje zag liggen met een mutsje op, met een groen mutsje op. Voor de rest zag je niet veel. Ze gingen die naar neonatologie brengen en dan mocht ik hem een paar uur later gaan bezoeken in mijn bed. Dus werd ik daar naartoe gereden en konden we neonatologie bezoeken, waar dat ze ons ook op voorbereid hadden van strikte hygiëne, niet met de andere ouders praten. Dus dat was eigenlijk het verhaal van de bevalling en de eerste uren. En dan het stuk daarna, de maanden dat we in het ziekenhuis gebleven zijn.
of hem bezocht. Ik probeerde elke dag te bezoeken, behalve een paar keer. Ik was heel tevreden van de verpleging. Niet alle mensen waren dat. Ik zal het verschil uitleggen. Wij wilden vooral een soort voorspelbaarheid van wat zou er kunnen gebeuren. Wat zijn de kansen? Is dat een normale reactie? Wat is het verdere verloop? En ons werd dat altijd afgeblokt van we zullen moeten zien, we weten het niet. Dus ze wilden ons geen valse hoop geven. En in het begin vind je dat wat vervelend, omdat je denkt van verdorie, ze moeten dat toch weten. Maar op een eind snap je het wel, omdat er van alles van risico's kan gebeuren, dat ze eigenlijk niet kunnen voorspellen wat er kan gebeuren. Nu, op een eind wisten we dat het antwoord was, we gaan moeten zien. Dus het evolueert goed of het evolueert minder. Want hij heeft dan op een bepaald moment na 11 dagen dus 11 dagen ging het prima, een zware ontsteking had, ze wisten niet waar. Ze hebben op een bepaald moment met 5 soorten heel het spectrum antibiotica gebombardeerd. Ze zijn nog 2 nachten blijven slapen in het ziekenhuis, ergens in de ouderruimte. En de tweede nacht hebben ze ons wakker gemaakt. 's morgens met te zeggen, zijn ontstekingsremparameters zijn gedaald, dus hij is goed. En vanaf dan is het beginnen gaan. Dus dat was eigenlijk het derde dieptepunt eigenlijk op het emotionele moment. Dus wij waren altijd heel tevreden met de rationele, professionele aanpak van dokters en verpleegsters. Hoe kunnen we daarmee om? Andere ouders, als we daar eens mee spraken, die vonden dat net een tekort. Die vonden dat er te weinig empathie was, dat het heel zakelijk, professioneel was. Alleen de feiten. Terwijl dat er ook verpleegsters waren, ja, ook een andere stijl. Hè. Sommige verpleegsters verzorgen die kinderen in stilte. Was er een verpleegster die altijd heel vrolijk praatte van een conventje, we gaan nu eens wassen, we gaan nu eens omdraaien, om die menselijke stem, dat contact nog te hebben. Dus ja, je hebt ook verschillende persoonlijkheden. Maar het was precies dat ze allemaal getraind waren om te zeggen van we weten het niet, we zullen moeten. Op een eind wen je daaraan. Maar dus sommige ouders konden zich daar moeilijker in vinden. Bovendien was er ook een maatschappelijk assistente, we hadden 1 keer op gesprek uitgenodigd. En dat beviel mij niet zo, want het was iemand die echt de tranen uit uw kop perste. Want ze zei, haat het? En het is zwaar zeker? Dus ja, op een eind zit je te huilen, omdat je al moe bent in een situatie. En ik vond het eigenlijk niet prettig, omdat ik wil niet als slachtoffer gezien worden. Ik wil daar gewoon zijn voor de zenuw. En ik had dat niet nodig dat andere mensen zeiden van het is zwaar. Terwijl andere ouders waren dan net over die persoon heel tevreden, omdat zij vonden dat zij dan de enige empathische was in het hele team. Wij hadden gewoon andere zaken nodig. Inderdaad, de feiten. Hoe gaat het? Verloopt het goed? Wat is de volgende stap? Wat kunnen we zeggen? En dan na ik denk een week of 7 hebben we voor de eerste keer Zeno mogen kangoeroen, dus op de borst nemen. En dat was ook heel fijn. Die verpleegsters waren heel discreet op de achtergrond, al de slangetjes aan het leggen, die lieten ons rust. Er was ook altijd, om te zeggen, een paravaan dat ze zetten, dat je echt een geborgen hoekje had met uw baby en uw couveuse, ondanks het feit dat er heel veel ouders waren. Heel discreet. Hartelijk ook, dat ze zagen dat je ervan genoot en dat die kleine ook begon te lachen of dat hij het goed stelde. Dus we waren altijd wel begaan met het goed stellen. Op een eind dat ze, ja, hij is daar lang verbleven, dat ze ook zeggen van ja, onze Zeno. Dus eigenlijk heb ik daar niks dan lof over die dokters, over hun professionalisme, de verplegers. Op een bepaald moment dat het heel slecht ging met Zeno, hebben ze daar ook iemand dedicated gezet. Dag en nacht. Dat er echt een verpleger voor Zeno was. Dus ik heb daar eigenlijk geen slechte herinneringen aan. En ik denk, mede omdat Zeno er zo goed uitgekomen is, dat we ook daar geen slechte herinneringen aan hebben. Uw lichaam moet wel recupereren, maar bij mij voelde het toch niet als een trauma. Het is gewoon iets wat we meegemaakt hebben, waar we heel veel geluk gehad hebben en goed omringd zijn. En hoe heeft de papa dat ervaren? Het is heel vergelijkbaar. Ik ben blij dat Adelheid het verhaal verteld heeft, want ze herinnert het zich veel beter dan ik. Het is te zeggen, de grote lijnen. Op een aantal details, terwijl dat ze aan het zeggen was, uw materieel even naar een aantal dagen en zo. Dacht ik van dat is misschien iets anders, maar in wezen is dat het inderdaad. Wat ik me herinner is, om aan te vullen, maar ik ga het niet allemaal herhalen. De vermoeidheid vooral. Daar waar Adelheid toch een paar keer het verwezen heeft naar de emotionele belasting. Dat zal misschien wel zo geweest zijn, maar ik herinner me vooral dat het op een bepaald ogenblik komt het er gewoon bovenop.
En dan ben je eigenlijk zo moe dat eventuele pieken en dalen eigenlijk wel afgevlakt worden. Dus ik heb al geen zeer brede emotionele bandbreedte. En dan de vermoeidheid, dat drukt het nog een beetje meer samen. Dus het was meer, denk ik, achteraf beschouwd voor mij van, ja, we gaan het nemen zoals het komt. En natuurlijk is het allemaal niet fijn, maar het is wat het is. En je kiest daar niet voor, dus je moet daar door. En dus in die zin heeft Adel het goed verwoord dat de houding van het medisch personeel naar ons toe voor ons ideaal was. Dat was betrokken en informatief, maar tegelijkertijd met een zekere professionele afstand. Ze zijn daar ook niet per se om ons een emotionele support te geven. Ze moeten vooral, en daar zijn ze heel goed in geslaagd, ons het gevoel geven dat ze heel goed weten waar ze mee bezig zijn. Dat we daar vertrouwen in kunnen hebben en dat we voor de rest zelf moeten blijven zijn. Dus ik herinner me heel duidelijk dat verhaal ook helemaal naar het einde toe, de ontmoeting met de sociale medewerker. Dat is het moment, denk ik, of een van de weinige momenten in heel dat traject waar dat Adelheid aan het wenen was. De rest heeft zich eigenlijk, denk ik, kranig gehouden, toch in mijn herinnering. Maar dat steekt mij ook toch wel in de herinnering of in het geheugen als het moment waar het eigenlijk niet gehoeven had. Of niet in die setting. Dus ben ik niet zeker dat we wel de juiste cases zijn om hetgeen wat je wil realiseren te ondersteunen. Dit gezegd, er is misschien, en dat zal dan in de hele kleine anekdotiek zitten en in de kleine gebaren en in de kleine zinnetjes van het medisch personeel. Het is niet dat ze afstandelijk zijn. Ja. Dus ze bieden geen emotional support, maar ze zijn wel vriendelijk en betrokken. En ze weten wat ouders doormaken. Want we hebben ook, en dat is heel belangrijk dat Adelheid dat aangehaald heeft, want dat heeft ons goed geholpen. We hebben ook de scenario's gekregen op voorhand. We wisten hoe dat fotoboek bijvoorbeeld, dat is wel confronterend. Maar evengoed denk ik dat het onbekende, de angst voor het onbekende, misschien wel nog groter is. Dan zie je ziet wat het veld van de mogelijkheden is. En ja, je kan je voorstellen wat het gaat worden en daardoor is het perspectief misschien minder erg, of het perspectief is gekend en daardoor slaat de fantasie niet op hol en kan je een beetje de verwachtingen gaan kadastreren. Zo. Ik weet niet of iedereen erbij gebaat zou zijn, maar dat is dan dat is waar wij dan nood aan hadden, van te horen van, ik herinner mij dat moment, dat is een beetje raar, van ja, stel dat het allemaal goed verloopt na de geboorte, wel weet dan, er is zoveel procent kans dat je dat overhoudt, zoveel procent kans dat je dat overhoudt. Het is niet fijn, maar het is een beetje expectation management. En ik denk dat de dokters zichzelf dat ook verschuldigd zijn en misschien ook de ouders toch ook wel. Dat is niet fijn om te horen. Dat gaat misschien lijnrecht in tegen het soort empathie dat sommigen op dat ogenblik verwachten. Maar het geeft ook misschien geen valse hoop. Dus ik vond dat ze dat eigenlijk allemaal zeer goed gekalibreerd hadden, hoor, dat traject. Ja. Maar dat is natuurlijk in een van de zeer grote neonatologie-afdelingen van het land. Dus zij hadden al experience-based of ze wisten waar ze mee bezig waren. Nee, ze hebben daar een intensive care afdeling, denk ik, van tussen de 20 en de 30 couveuses. Ja. En dan nog eens een medium care afdeling. Dus de ervaring en de expertise die ze hebben is enorm. Maar evengoed is het geen fabriek. Dus dat is toch ook wel iets wat... In sommige karikaturen wordt dat al eens gezegd, maar ik vind dat zeer onterecht. Onterecht. Om een voorbeeld te geven, toen dat je aan het vertellen was, op een bepaald moment viel moederdag in de periode dat we dus dat Zeno nog in hypercare lag. En hadden ze aan elke couveuse ergens een kaartje van prettige moederdag van Zeno. Dus eigenlijk uit naam van het kind. Ik bedoel, ze hoeven dat niet te doen, maar dat gaf zoiets van... Of op het moment dat hij 3 kilo woog, denk ik, hadden ze een ballon aan zijn wieg gehangen. Van hoera, ik weeg 3 kilo. Dus ze hoeven dat niet te doen, maar dat is wel leuk. Dus dat flirt wat op. En dat was voor iedereen zo. Wat dat er ook hoop gaf, is in de gang tussen dus de ingang en de ontsmettingslavabo, hing er een hele muur
met foto's van ex-prematuren die nu opgegroeid waren. En dat gaf ook hoop van te weten van, die hebben ook eentje van 26 weken gehad of 25 weken en die is er ook zo goed uitgekomen. Ik vind dat dat ook hoop geeft aan de mensen. En ik herinner mij toen dat Benoît ook aan het vertellen was, dat we af en toe, maar dat was niet zo heel vaak, een vergadering hadden met de dokters. En op een bepaald moment dat ze zeiden van, wij denken dat hij besloten heeft om te blijven. En dat was ook het punt dat we wisten, oké, als ze dat nu durven zeggen, dan mogen wij eigenlijk met grote zekerheid zeggen dat dit gaat halen. Plus inderdaad, je hebt dan achteraf de onzekerheid als je uit het ziekenhuis komt van wat zal hij van handicap overhouden. Iets wat dat denk ik wel goed was daar. En dat heeft misschien evenveel te maken met de houding van het personeel als met de indeling van de ruimtes. Hè. Hoe is de vloer van de intensive care ingericht? Is dat de bedjes staan naast elkaar. En dus je hebt de carezone rond elk van de bedden, maar dan heb je 8 meter en dan heb je de volgende zone. En dus er zijn, wat je dus hebt, is je ziet ook in de naastgelegen bedjes wat andere kinderen allemaal doormaken en ook vooral wat andere ouders soms moeten doormaken. En ik denk niet dat het bedoeld is als een stuk emotionele support, maar je hebt wel een stuk van, we gaan hier niet alleen door. Nee? Er zijn evengoed ouders die daardoor moeten gaan en je vindt altijd wel een ouderenpaar in een bed of rond een bedje niet te ver van het jouwe, dat het nog veel erger heeft dan jezelf. Hè? Dus het buurmeisje van Zeno, die had heel vroeg een hersenbloeding gedaan of zo. En dat was ook allemaal niet goed aan het lopen. En dan zie je dat en dat helpt ook wel een beetje het traject waar je zelf door moet te relativeren. Dat is 1. Ja. 2, wat ik zelf een beetje spijtig vond, maar dat hebben ze heel snel gecapteerd. En daarna hebben ze er rekening mee gehouden, is ik vond... ik moest doorwerken in die periode. Dus ik was een beetje minder aanwezig in het ziekenhuis. Op het moment, ik kon niet alles laten vallen. Ik kon geen 3 maand vaderschapsverlof nemen. En ze gingen daar precies een beetje van uit, dat was niet erg, omdat sowieso de zorg en de aandacht naar de moeder ging. Dat vond ik een beetje bevreemdend, dat er eigenlijk voor de vaders... kunnen we zeggen, moederdag, Adelheid heeft het verteld, maar vaderdag, ja, weet je. En toen dacht ik van, kom. Ja. Ik heb dat moeten zeggen. Maar ik heb het ook maar 1 keer moeten zeggen. Toen was het inderdaad zo'n klik van, ja, inderdaad. En dus bijvoorbeeld ook kangoeroeën, eentje op de borst en op de buik van een ouder, ja, by default de mama. En de papa mag veel later eventueel ook eens als hij daarom vraagt. En dan dacht ik van, ja, dat is nu toch... Ja. Dat is misschien een aandachtspuntje. Zo, maar de rest, wat Adelheid aangehaald heeft ook, in de gang naast met de foto's en de briefjes en de terugkommuur van de kinderen die ondertussen 10, 11, 12, 14, 20 jaar oud zijn, die daar een fotootje van zichzelf hangen. Ja, dat geeft ook wel wat context en geeft wel wat hoop. Eigenlijk is het volledige plaatje. Je kan er moeilijk uit zeggen van het is wat deze of gene sociaal assistent zegt of wat deze verpleger, of het is de combinatie van, van de professionele attitude van de ene die dan een stukje gecompenseerd wordt door het feit dat je kan praten met een ouder die naast jou staat en als je binnenkomt heb je niet alleen het puur medische en de handen ontsmetten en de maskertjes die daar hangen, maar evengoed ook de foto's van de kinderen die er doorgerold zijn. Het is heel contextueel of heel ruimtelijk. Ik denk dat bij wijze van spreken is dat ook een project voor een architect. Het is niet alleen een medische kwestie, het is ook ruimtelijk. Ja. Om inderdaad in te pikken op de architectuur, we hebben dat niet goed geschetst, maar je had de buiteninkom, dus wat je moest aanbellen en zeggen voor wie dat je kwam, wie dat je was. Dat werd ook afgeschermd dat sommige familieleden niet konden of wel konden. Dan had je een gang naar de ontsmettingslavabo's en die gang had een aantal kamertjes voor besprekingen bijvoorbeeld en ook, wat dat voor mij later belangrijk was, een afkolvingsruimte. Want ik wou zelf borstvoeding geven, dus hadden dat ook gezegd van kijk, probeer maar om hem eten te geven, om af te kolven. En dan kwam eigenlijk een grote ruimte binnen en dat is op bovenste verdiep met ramen aan de 3 kanten, dus eigenlijk uiteinde van het gebouw. En je liep eigenlijk op het eiland van de verplegers en de dokters. Dus die hadden een soort, een toog, een eiland, centraal eiland voor administratie, waar dat ze alles konden zien ook.
En daaromheen, in een U, stonden alle kinderen. Dus alle couveus. En zoals dat Benoît zegt, ja, 20 of 30, denk ik. Er is altijd op gehamerd geweest van, kijk naar uw eigen kind, kijk niet naar de andere kinderen. Maar in de ontmoetingsruimte van de ouders die buiten de unit lag, kon je dan koffie enzovoort, kon je ook eens gaan zitten. Werd er wel gepraat, maar inderdaad op een heel, ik kan niet zeggen afstandelijke manier, maar iedereen had toch zoiets, ja, ik ben vooral met mijn eigen kind bezig. Dus er werd wel gevraagd, hoe is het met u? Loopt het nog? Ik heb nog contact met een van die ouders, heel sporadisch. Wat dat ook goed bij afgelopen is. Maar inderdaad, als je dan in medium care ligt, wat ook in de ruimte was, maar een afgescheiden lokaal, met de mensen van een tweeling waarvan dat de ene hersenbloeding gedaan heeft, en dat ze weten van ja, die zal nooit mobiel kunnen zijn, is dat toch wel moeilijk om de juiste woorden te vinden. Dus je zag dat iedereen heel erg op zijn gezin gefocust was, zonder interesse te verliezen voor de ander, maar dat was dus de... En nog zo'n anekdote. Je bouwt een zekere relatie met de verpleegkundigen uit, want ze roteren wel, dus het zijn altijd anderen. En op een bepaald moment, ik was mijn rijbewijs aan het halen, waren we er eventjes... Zeno was uit de gevarenzone en dat was eventjes tijd dat hij zei van, en hoe gaat het? Ik zeg, ja, ik heb dat en dat nog niet. En die gaf wat tips en die zei, ja, toen dat ik zelf vroeger reed, ging dat zo en zo. Dus dat was dat ik mij herinner, omdat dat een van de weinige gesprekken ging, niet over Zeno ging, niet over ons, maar gewoon over keer alledaagse dingen. En daar hadden we veel nood aan. Ik zeg niet dat het ziekenhuis dat moet opvangen, maar ik herinner mij dat dat een moment was van eventjes uit de miserie. Want ja, je staat hoeveel weken heeft hij daarin gezeten, onder druk, en ieder telefoontje dat je 's nachts krijgt, schiet je in paniek om te zeggen van ja, ze bellen mij slecht nieuws. Ik herinner mij ook, ja, ik had toen nog geen rijbewijs, dus af en toe voerden vrienden of familieleden mij naar het ziekenhuis. Ze zit constant daarin. Maar mijn broer dan andere liedjes draaide, gewoon een keer om mij op te vrolijken. We hebben dan zitten lachen in de auto en dat doet deugd om gewoon eventjes uit die miserie, uit die context te zijn. Dat had je nodig dan. Maar ja, dat kun je natuurlijk niet van een ziekenhuis verwachten. Maar dat is ook een van de emoties dat ik nog... Voilà. En hoe is de periode na? Dus Zeno is uiteindelijk toch het ziekenhuis mogen verlaten. Hoe is dat verlopen? Ja, dat is inderdaad een ander verhaal. Dus we kwamen uit UIA met Zeno en een maxicosi. Dat was wel geweldig. Nee. Zeno werd vertransporteerd naar het Sint-Vincentius, naar de pediatrie. En daar... Heeft hij een 10-tal dagen op pediatrie nog. Ja, op medium care. Dus van intensieve naar de medium care op USA. En dan medium... naar een gewone pediatrie. Even, deze bouwen de zorg af, naar in Sint-Vincentius. Ja. En het is dan de 11e juli dat we hebben Zeno mee mogen nemen. Dus eigenlijk, we denken van maart, april, mei, juni en de eerste helft van juli, dat is 4 maanden, 5 maanden. Is dat het ziekenhuis geweest. Hè? Maar dat was wel een hele andere aanpak. In Sint-Vincentius pediatrie, daar was ik echt niet tevreden van. Want ik lag 's nachts alleen met Zeno, die dus in een gewoon bedje lag, met zijn monitor. Hij heeft maanden nog een monitor gehad. En er was precies te weinig kennis over neonatologie, want hij deed alarmen, zijn saturatie was heel laag. Dus ik belde de verpleging en zei van ja, wat moet ik hier doen, want zijn saturatie is te laag. En ze wisten dat precies niet hoe dat ze ermee om moesten gaan. Dus ik heb daar 1 nacht echt wel zwaar aan gerust geweest. Dat ik dacht, oei, al die omringing en al die expertise is hier precies niet aanwezig. Dat ik dacht van, nu mogen ze hem niet laten gaan na al die moeite. En toen is hij inderdaad naar de couveuse ruimte weer, of de medium care ruimte, waar dat er een aantal kinderen in bedjes lagen. En daar hadden ze wel de expertise. Dus die eerste nacht was wel heel verontrustend, maar dan daarna was dat ook oké. Die hebben die eigenlijk als een gewoon kind behandeld. En dan kregen we die in de maxicosi. Dat was feest, terug naar huis met de taxi. Hebben we dat ook uithangen aan ons raam van onze jongen komt thuis. En we hadden op voorhand, voordat we hem meekregen, kregen we reanimatietechnieken. Wat dat wel op het eerste moment confronteren is, dat je zegt, reanimatie, zal dat voorvallen? Maar dat zeiden ze natuurlijk ook, ja, dat valt niet veel voor. Maar als het voorvalt, willen we er wel op voorbereiden. Dus ja, reanimatie, de Heimlich-techniek enzovoort. En dan de monitor mee naar huis gekregen. En van die periode herinner ik mij vooral, dat was tweeslachtig met die monitor 's nachts. Je weet, als er iets fout loopt, die monitor zal afgaan. Dus je slaapt wel oké.
Maar anderzijds, als die monitor afgaat, sta je dan wel onmiddellijk met 2 aan dat bedje voor te zien, wat is er hier aan de hand. Na een eind komt er een zekere gewenning dat je zegt, ah ja, de sensor zit aan zijn voetje een beetje verschoven, we verschuiven, het is in orde. Maar op een bepaald moment ging die monitor zo vaak af, ik denk 15 keer per nacht, dat we doodop naar het ziekenhuis gereden zijn voor controle en zeiden, alsjeblieft, kunnen daar niks aan doen, want wij slapen niet meer. Def. En toen hadden ze gezien dat de drempel wat te hoog stond, hebben ze de drempel wat verlaagd voor de sensoren en konden we weer rustig slapen. Maar eigenlijk, dat was een gemakkelijke baby, deden we daar alles mee wat we wilden. Want ik herinner mij, dat was juli. Dus zijn we voor de eerste keer naar een brasserie op het pleintje geweest met de Zeno, met de monitor. Die batterijen gingen heel snel leeg, dus we hadden altijd een verlengkabel mee. En er was altijd heel veel begrip dat we uitlegden van kijk, je moet aan de monitor, heb je een stopcontact. Maar dat was een kind, ja, die sliep overdag heel veel en 's nachts. Dus eigenlijk konden we daarmee gaan wat je wilde. Die is niet naar de crash geweest in het begin. We hebben opvang thuis voorzien. Dus ik met ouderschapsverlof, de mama van Benoît een dag, mijn moeder een dag en dan een dag een externe kracht die voor hem zorgde, omdat ze ook hadden aangeraden van ja, zijn we voorzichtig van als hij hem nu naar de crash had hem alles opgemaakt. Bovendien, dat was iets nieuws, kreeg hij inspuitingen tegen RSV-virus. Dat waren hele dure inspuitingen en die kwamen alleen in aanmerking als je een prematuur had van minder dan 29 weken, omdat dat anders te duur was. Dus dat was elke maand naar het ziekenhuis en daar een inspuiting. Ik denk een maand of 6, zoiets. Dus dan was die ook wel beschermd. Maar voor de rest behandelen we die eigenlijk als een gewoon kind. We hadden geleerd hoe dat we moesten wassen met de sensoren, nieuwe sensoren opplakken en zo. Af en toe in het ziekenhuis puur het medisch nazicht. En dan ook naar het Centrum voor Ontwikkelingsstoornissen, want zijn reflexen als baby. Later als ze begon te stappen, hij is heel laat beginnen stappen, 22 maanden. Maar ze hadden ons ook voorbereid, het is geen curvekind. Het zal nooit de curves volgen van een normaal kind, dat zal altijd wat achter zijn. En zo hebben ze ons ook getoond dat die curve, dat hij steeds meer bij de curve van een normaal kind kwam, hoe ouder dat hij werd. Dus geen handicap ontdekt. Ja, zijn motoriek was niet zo goed, maar die is nog altijd niet zo goed. Ik denk dat dat eerder erfelijkheid is dan aanleg. Wel hebben zijn ogen nog gelezerd, omdat hij nog op high care zat, omdat er begon van alles te hoekeren, wat dan niet moest hoekeren. En we hadden anders 1 kans op 2 dat zijn netvlies ging losgelaten worden. Dus hij is ook heel intensief om de paar maanden en later om de 6 maanden in Tuzeta opgevolgd voor zijn ogen, tot aan zijn, denk 12 jaar, om te zien dat dat goed evolueerde. Dus eigenlijk zijn we zeer goed omringd geweest, ook in dat Centrum voor Ontwikkelingsstoornissen. Dat was dan bijvoorbeeld een onderzoek van 1 uur, motoriek, verbale skills, allerlei zaken. En we kregen dan na 1 uur wachten ook meteen de feedback. Dus dat was ook zeer geruststellend. Zeer goed omringd. Enige wat dat de oogarts zei, die zeer veel ervaring met prematuren had, dat ze het jammer vond dat er geen verdere opvolging is van prematuren naar hun mentale ontwikkeling. Een omgangs- of een sociale ontwikkeling, dat het puur gefocust is op medisch en lichamelijk. Maar ja, daar hebben we gelukkig geen problemen mee. Dus dat is een beetje de opvolging, denk ik. Op een bepaald moment mocht hij dan zonder monitor. Maar ja, dan was hij al zodanig groot dat je eigenlijk wel wat vertrouwen krijgt in je leert je kind ook kennen. Je weet wat dat er fout loopt wanneer dat niet helpt. Ja, misschien aanvullen. Adelaide heeft wat stil blijven staan bij Vincentius en het feit dat ze daar wat ontevreden over was. Ik vraag me af, achteraf beschouwd, of dat niet by design zo was. Namelijk, je moet als ouder met een risicokind naar huis. En ze moeten, ik denk dat het verstandig is om de omgevende expertise af te bouwen. En dus je bent gewoon geraakt van te vertrouwen op de goede zorgen en het goede oordeel van de professionals van jou. Je gaat van intensive care naar medium care naar gewoon ziekenhuis en dan naar huis. Of je kan, wat ik wil zeggen is, je hebt de trapjes dat je omlaag gaat en het laagste trapje voordat je thuis komt is het gewone ziekenhuis.
En dus hadden ze daar onmiddellijk beginnen pamperen, enzovoort. Ja, dan zou dat effect niet hebben kunnen spelen. Dus ik denk dat je als ouder op die manier ook een beetje voorbereid wordt op het feit dat de omgevende zorg gewoon wordt afgebouwd. En dat je een stuk vertrouwen mag hebben in het feit dat het wel goed zal lopen. Want als de medici dat vertrouwen niet zouden hebben, dan zou die natuurlijk niet naar een ziekenhuis mogen gaan. Dus in die zin is dat ook wel een uitgekiend traject. En voor de rest herinner ik mij ook inderdaad opnieuw de vermoeidheid, de onderbroken nachten. Dat was van die monitoren. Ondertussen zijn die misschien technologisch een beetje geavanceerder, maar dat is altijd een gedoe. Dat is een hele combinatie van sensoren voor saturatie, voor hartslag, voor ademen. En er is altijd wel ergens een sensor die er niet goed op plakt. En dat geeft massa's valse positieven. Dus 's nachts, er zijn nachten geweest zoals Adelheid zei, 2, 3 keer opstaan. En misschien zelfs meer nog. Ik herinner me gewoon de enorme vermoeidheid. Maar even goed, het geeft een stukje vertrouwen, want dat ding is zo hard afgesteld. Je weet dat je moe bent, maar je weet ook dat je het wel zal horen als er iets fout loopt. Ja. En ik denk, ene keer is het toch goed geweest dat we, denk ik, dat we wisten wat te doen. Ja, voilà. Dus niet dat we moeten reanimeren, toch? Maar we dachten wel, fuck, hier is dat nu toch wel anders dan dat. Ja. En dan voor de rest, ja, weet je, Adelaide heeft het verhaal verteld. Dat is dan een kwestie. We hebben het geluk gehad dat het op de monitor na eigenlijk een kwestie is van logistiek. We hadden natuurlijk een volledig seizoen in het ziekenhuis doorgebracht en we hadden geen schikkingen getroffen. Er was geen kinderkamer, er was geen kinderbed, helemaal niks. We hadden niet gedacht dat we zouden. En dan is het een kwestie van organisatie. Dan is het snel in huis halen wat er nodig is voor kinderen, waar je het kan gaan vinden. Ja. Dus we hebben jarenlang rondgereden met een veel te grote buggy, omdat we de tijd niet gehad hadden om een kleinere buggy te bestellen. Dat is een toonzaalexemplaar geworden dan. Dus, maar dat is dan eigenlijk bijna grappig als je erop terugkijkt. En op dat punt hebben we heel veel gehad. De periode voor de geboorte is veel moeilijker geweest. Ik herinner mij inderdaad nu pas dat we door Sint-Vincentius, de zeer goede pediaters, want die waren wel goed, de afdeling van het minder, maar de pediaters werkten nog de Curatova, dat we op controle gingen en dat we zeiden, ja, kijk, we doen dat en we doen dat. En ja, we weten het ook niet, want het is ons eerste kind. En dat die zei, ja, jullie doen dat eigenlijk heel rustig en you are textbook parents, zei ze. Maar dat wij zeiden, ja, ook op een bepaald moment Zeno kreeg koorts. En dat ik bij haar stond en dat ik zeg, ja, het is voor mijn gemoedsrust, omdat ik vind dat ik niks mag fout doen dat ik hier sta. Maar ik denk dat dat wel in orde komt. Dus je leert je kind ook aanvoelen. Ja, we kennen hem eigenlijk al zoveel maanden op voorhand. Dus je weet wel, nu is hij echt lastig en nu is het gewoon een beetje ziek zijn zonder gevolg. Dus dat is wel, ja, je rolt daar een beetje in. Ja. Maar we zijn zeer goed omringd geweest. Ja. Ik zou jullie heel erg wel bedanken voor dit mooie verhaal. Ook met een mooie uitkomst. Want ik heb Zeno bezig gezien enkele dagen geleden op Facebook. Terwijl dat hij aan het muziek aan het spelen was. Voor de deur. Dus ik ben zelf blij om te zien hoe dat alles geëvolueerd is.